Van jongs af aan dreamden de zuskes Banga al van de misverkiezings. Doet ze scout waren en de kans kregen om deel te nemen, twijfelde Anne-Seeske geen moment om haarzelfs en haar oudere zus op te jaan. Het avontuur begon bij de zuskes op de castingdag. En daar moesten we inletten waarom als toen meid van woedest. Dus we gingen een bikini-ronde en voorstelronde en een Engelse ronde. En in die 3 rondes moesten ze zo goed mogelijk proberen deel te zetten. En nou, van de 100 vrouwen ben we een van de 21 best. Dus dat was wel heel knap. Wie net alleen nog van, Saaf voor de jury. Maar ik won backstage van, juster dan, ik woon nog steeds goed uit. Of kerst die echt alleen maar daar goed zin is maar. Het paard naar de finale taap bevalt de famkes maar al te best. Het weer had ze dan ook net om nog verder te dromen. Zo hebben ze grote ambities voor in de toekomst en gaan ze voor de winst. Dat lijkt me wel heel leuk, omdat ik dan, als ik Friesland zou winnen, zoek ik zeker mij dan naar het Nederlandse traject. En stel je voor dat zou ik winnen, dan hiek ik echt wel internationaal wordt. Dat is wel echt een droom van mij, om dat dan zat te doen. Ja, het is zo'n geweldig liedje om Nederland echt nog te vertegenwoordigen. Als ik het plaatsje wijze mij van de Miss Beauty of Friesland en dan Miss Beauty of the Netherlands. Dat lijkt het me wel geweldig. En dan internationaal, nou dat is wel heel wat. Op een podium staan is wat de zuskes graag doggen. En dat ze dit avontuur te jaren beleven is voor beide een cadeautje. Het maakt de ervaring wel volle leuker. Daar haast eigenlijk altijd in die zegt, nou die ken ik. En ik kan nog even omvallen als het even terugloeken was. Samen de jurken uitzietje, samen de hakken uitzietje. Het is echt wel een hele belevenis. Dus die helpt me dan altijd met de make-up. En dan zeg ik, is het echt te heftig? Of kan het goed met tro? En dan werkt ze het nog even bij. En dan weer hier eigenlijk altijd samen naar de dagen ta. En we proberen altijd wel te plannen dat we samen in een groep zitten. En eigenlijk als zie je dat, dan denk ik wel, dat was een trots moment als grote zus. En dan shock haar deze dongetje en die catwalker. Ja, geweldig. Kerst het meisje aan. En het is wel een beetje allebei, wie zit in hetzelfde soort dingetje. Dus als zij rennen, wat ik rennen. Wat zij doen, wat ik doen. En dan kerst toch een beetje zelf dat samen doen. En elkaar tips ja, bij de fotoshoots van, krijg dat minder met die eigen tegen van. En wat weer met die moeder en met die eigen leidje. Of toch eens met die haarsaft hier. En er zit een plukje in hier. Dat is dan wel heel leuk als dat dan samen doen kerst.